Mag ik dan Nee. nog een stapje? Ja, doe maar even. Moet je Ja. mijn masker aan? Nee, we zijn buiten. Ja. Oké. Hey, hallo, hallo. Hou je jas nog even aan totdat we echt gaan dansen. En dan hangen we hem hier wel ergens aan het hek zo als kapstokjes. Is dat goed? Ja? Ik denk dat het misschien wel 's nachts was dat ik een idee kreeg en dat was al in januari. Ik ga de gemeente om hulp vragen. Heel veel ondernemers zijn dicht, iedereen heeft er last van, de balletschool ook. Dus wij willen iets leuks gaan doen voor onze dansers, omdat onze voorstelling in december natuurlijk helemaal in het water viel, omdat alles dicht was. En de gemeente heeft ons een kleine vergoeding daarvoor gegeven. Danzee, de danskoepel voor Zeeland, heeft ons een kleine vergoeding daarvoor gegeven. En zo kwam het idee van de dansfilm te maken met als titel Op slot, waarin wij laten zien hoe vervelend het is dat wij als dansers thuis zitten en dat de ondernemers allemaal dicht zijn. Kappers, kledingzaken, echt van alles waar je niet meer naartoe kunt. En daar wilden wij een mooie choreografie voor maken op Miss Montreal door de wind en de regen met als titel Op slot. Wij gaan een hele mooie dans doen en die dans gaat over ons weerbericht wat wij hebben gedaan. Weet je het nog, lieve? Het weerbericht. We hadden de zon en de regen en de wind en de storm en van alles. En wij gaan eens beginnen. Ik denk dat er heel veel regen is. Ik weet het niet, bipper de pipper. Maar wij gaan eens eventjes een mooi beginnetje maken. Maak maar eens een mooie grote kring. Dus allemaal een klein stapje naar achter. Niet al te veel, maar een klein stapje naar achter. En dan gaan wij beginnen met ons weerbericht. Op het moment dat we het plan hadden om te gaan opnemen, was het natuurlijk richting voorjaar. Maar het weer was nog echt herfstweer. En dat was erg spannend. Elke keer planden we een dag en dan waren we weer afhankelijk van wat het weer die dag ging doen. Soms was het koud, soms was het nat, soms was het droog, een heel klein beetje zon. Maar ja, eigenlijk is het gewoon een feit. Ballet is een binnensport. En voor binnensporten heb je alles nodig wat je in een mooie grote balletzaal hebt. Maar buiten ben je erg weersafhankelijk en dat is ontzettend lastig. Natte spietsen, dat werkt niet. We gaan dus even de muziek aanzetten. En dan doen we hem 1 keertje helemaal door. Ik doe altijd met jullie mee. Dus je kan altijd bij mij spieken. Maar ik moet niet in beeld komen. Want als we het uiteindelijk op film hebben, is het net alsof jullie alleen dansen zonder mij. En normaal met de voorstelling doe ik dat altijd in de coulissen natuurlijk. En dat ziet het publiek ook niet. Alleen zien ze jullie af en toe naar de zijkant loeren. Ja? Pien. Nou, ik weet het niet, maar ik denk dat het ook wel leuk is om de bloopers expres te doen. Nee, we gaan geen expresse bloopers doen. Dat moet gewoon per ongeluk gebeuren. Hij wil even niks doen. Oké, komt-ie. Een beetje hierheen, Aukje. Een beetje naar mij. Ja, goed zo. Kan iemand even iets geven, een stokje of iets waarmee dat ik hem erop kan doen? Ik geloof dat ik hem heb. Je mag nog niet sterven, want ik kan je niet missen. Ik kan je niet missen. Kom maar, Karel, kom maar. Weg, Loes. Alle touwtjes eronder. Nee, deze bedoel ik. En dan maken we het niet moeilijker als dat het nodig is. Want Henk moet toch allemaal gaan knippen en plakken. Want uiteindelijk zijn er natuurlijk heel veel groepen die allemaal te zien moeten zijn. Ondertussen zijn jullie groep 4 die we opnemen. En dan loop je terug en 1, 2, 3, 4 en staan.
Op 1 juli hebben wij voor de burgemeester van de gemeente Sluis, Marga Vermu, onze dans met alle dansers van de online lessen, dat zijn er een stuk of 90, gedanst voor het stadhuis hier in Oostburg. Waarom op die 1 juli? Omdat dat de eerste dag was waarop de maatregelen buiten weer losgelaten werden wat groepsgroottes betreft. Dus tijdens de opnames van alle filmpjes moesten wij ons houden aan piepkleine groepjes. En nu dachten wij, hoe leuk is het om dan toch met alle dansers het gevoel van allemaal samen een voorstelling dansen weer naar boven te halen. Op 26 juni was er een persconferentie en tijdens die persconferentie zeiden ze de buitengroepsgroottes, die gaan er van af, die maximale groepsgrootte. Dus toen dacht ik gelijk, we gaan het doen. Dus we hebben alle zeilen bijgezet en gelukkig met medewerking en vergunningen en dergelijke hebben wij dat daar buiten kunnen laten zien, allemaal samen. Want dat is toch echt het allerbelangrijkste waar dansen over gaat. Dansen kun je natuurlijk thuis alleen op je kamer, maar de meerwaarde van dansen is echt dat je allemaal samen kunt dansen met elkaar. Wij gaan nu officieel de eerste DVD overhandigen van ons dansproject Op Slot. Want tijdens de tweede lockdown hebben jullie allemaal thuis deze choreografie ingestudeerd op jullie piepkleine kamertje of in de woonkamer met alle meubels opzij. En toen het weer mocht, hebben wij die in hele kleine groepjes opgenomen. En onze filmmaker heeft die teruggebracht, dan was hij even de choreograaf, tot 1 dans van jullie allemaal samen. En dat filmpje gaat vanavond op het wereldwijde web in première. En wij zorgen dat de hele wereld dat gaat zien. En dat project konden wij niet zomaar doen, maar dat hebben wij gekregen eigenlijk van de gemeente Sluis en van Danzee. En daarom willen wij de eerste DVD overhandigen aan u. Kijk, Amara en Alicia, die gaan dat officieel. Ja, zeker. Nou, dat is heel fijn. Ja, kijk. Super dat jullie hier allemaal zijn. En volgens mij krijgen sommigen het een klein beetje koud. Dus, en jullie zaten inderdaad allemaal op slot, thuis. Maar nu niet meer. Nu mag je lekker weer heel veel dansen. In de dansschool, buiten, thuis, naar waar je ook maar wil. En ja, daar ben ik ook super blij mee dat dat allemaal weer kan. En dat jullie die tijd hebben benut om iets heel moois te bedenken. En dat is mooi vastgelegd op camera, op een film. Dus daar ga ik zeker van genieten. En ik hoop dat jullie het komende jaar natuurlijk nog heel veel dansuurtjes gezellig met elkaar, met jullie eigen groep en met andere groepen, overal jullie mooie talenten kunnen laten zien. Ik zie je voor me, met mijn ogen dicht. Kan je voelen, met mijn hart op slot. Ik hoor je praten, maar je bent er niet. Nee, je bent er niet. En ik voel me verloren als ik jou moet verliezen. En je mag nog niet sterven, want ik kan je niet missen. Ik kan je niet missen. Door de wind, door de regen, dwars door alles heen. Door de storm, al zit alles me tegen. Door jou ben ik nooit alleen. Ik voel je naast me, als ik 's nachts op straat wil vergeten wat in mijn ogen staat geschreven. Je moest eens weten. En ik wil me verliezen in de roes van een winnaar. En ik zou willen schreeuwen, maar ik kan alleen zingen.
dwars door alles heen, door de storm. Al zit alles me tegen met jou, ben ik nooit alleen.